Melkveehouders in actie. Zorgboerderijen in gesprek met politiek. Het is vandaag 3 december, dit is het Pelemaasjournaal. Op 1 januari geeft Horst aan de Maas een startschot met de bekende nieuwjaarsduik. Het is voor de 13e keer dat dit georganiseerd wordt. Aan die duik doen jaarlijks ook veel Venrainaren mee. Dit jaar is het motto van de duik op goed geluk. De duik zal exact om 12 uur 's middags plaatsvinden. Dit gebeurt in het ijskoude water bij de Kasteelse Bossen. Deelnemers mogen het thema als dresscode gebruiken. Er liggen prijzen klaar voor de best verklede duikers. Inschrijven kan via de website coldturkey.nl. Afgelopen week trokken melkveehouders uit heel Europa en dus ook Nederland naar Brussel om daar aandacht te vragen voor hun probleem: de lage melkprijs. Melkveehouder Geurts uit Veulen was de enige Noord-Limburger die zich aansloot bij de stoet van protesterende boeren. Het probleem is de lage melkprijs die melkveehouders voor elke geleverde liter melk ontvangen. Die zou niet meer in verhouding staan tot de kostprijs en daarover zijn de boeren het eens. Als je kijkt naar langjarig gemiddelde, dan is de melkprijs op dit moment zit ongeveer op dat langjarig gemiddelde. Het probleem is echter dit jaar dat de kosten ontzettend zijn gestegen. Iedereen heeft wel gehoord van de droogte in Amerika. Nou, dat betekent dat de voerprijzen zijn dit jaar ongeveer 20 tot 30% gestegen. Bijvoorbeeld de mais kostte 3 jaar geleden ongeveer €1000 per hectare. Op dit moment meer dan €2000 per hectare, dus dat is een verdubbeling. Krachtvoer is ook veel duurder geworden, diesel is duurder geworden. Eigenlijk alle kosten zijn heel hard gestegen en de melkprijs is juist gedaald afgelopen jaar. Dus en die melkprijs die houdt de inflatie eigenlijk niet bij en dat zou eigenlijk wel moeten. En daar houden de overeenkomsten wel zo'n beetje op. Want over de manier om het gemeenschappelijk doel te bereiken, een hogere prijs voor een liter melk, lopen de meningen flink uiteen. Op dit moment wordt het gemeenschappelijk landbouwbeleid herzien. Dus ja, er worden nieuwe voorstellen gedaan. En wij willen als European Milk Board, waar de Nederlandse melkveehoudersvakbond een onderdeel van is. Wij willen naar een systeem van regulering, waarbij vraag en aanbod op elkaar afgestemd worden. En waarbij we op die manier een kostendekkende melkprijs kunnen realiseren. En dat is niet iets van de melkprijs van nu, maar dat is echt voor de melkprijs voor de komende jaren, zeg maar. Maar als je in Brussel gaat protesteren voor een te lage melkprijs, ja, dat zie ik niet zitten. Want de melkprijs die wordt niet in Brussel bepaald, maar die wordt bepaald op de wereldmarkt. Het is een kwestie van vraag en aanbod. Dus door de marktwerking wordt de melkprijs bepaald. En verder de manier waarop de acties plaatsvinden. Melk is gewoon een hoogwaardig voedsel. Het is echt een kwaliteitsproduct. En ik ga je niet tegen de muren aanspuiten of over het land uitrijden. Aan de ene kant heb je nog wereldwijd dat er mensen omkomen van de honger. En in Brussel gaan ze melk tegen de muren aanspuiten. Dat zie ik echt niet zitten. Geurts daarentegen denkt dat aandacht vragen op die manier wel zeker tot resultaat leidt. Ja, ik ben ervan overtuigd dat ze invloed hebben gehad. Kijk, we hebben sowieso lobbyen wij in Brussel. Wij praten met parlementariërs, met de commissie, ook met de ministers in de landen. Maar door op deze manier actie te voeren. Kijk, als je ziet dat er boeren bereid zijn om echt dagen met de tractor te rijden. Uit Oost-Duitsland, Noord-Duitsland komen boeren die hebben 3 dagen gereden om in Brussel te komen. Kijk, als een boer dat ervoor over heeft, dat is een teken dat er iets aan de hand is. Ik wil benadrukken dat we absoluut niet in Brussel stonden om extra geld vanuit Europa te krijgen. Wij vinden principieel dat een boer moet kunnen leven van het product dat hij produceert. Dus die melkprijs die moet zodanig zijn dat ik daar een boterham mee kan verdienen en dat ik die hele subsidies gewoon helemaal niet nodig heb. Maar het triest op dit moment is gewoon bij de huidige melkprijs hebben wij die toeslagen die wij nu krijgen, die ook ingesteld zijn om die daling op te vangen. Daar zijn ze gewoon echt voor ingesteld. Het was oorspronkelijk een melkpremie. Die hebben we gewoon nodig op dit moment om gewoon de kosten te kunnen betalen. En dat is, ik vind dat eigenlijk een hele trieste zaak. We zijn allemaal ondernemers en als je ondernemer bent dan weet je dat je soms periodes hebt met goede prijzen. En je hebt periodes met mindere prijzen. Dat is gewoon het risico van het vak. En een gezond bedrijf wat technisch goed draait, die moet dat in mijn ogen op kunnen vangen. Het systeem van de Europese gemeenschap dat ervoor moest zorgen dat de melkprijs op een kostendekkend niveau gehouden werd, wordt afgebouwd. Maar om de marktwerking te volgen, dat gaat Geurts toch te ver.
Kijk, in Europa hebben we een heel hoog niveau van dierenwelzijn, een hoog niveau van milieu, hoge arbeidskosten. En daar is niks mis mee, maar daar behoort de opbrengsprijs van die melk, die behoort daar ook in mee te gaan. Dus dat is ook waar we voor lobbyen, voor een systeem waarbij je dat mogelijk maakt. Vogelgroep Transparant organiseert voor de derde keer een Feel Good middag. Deze zal op 16 december plaatsvinden. Het afgelopen jaar heeft Vogelgroep Transparant verschillende optredens gehad, waaronder een presentatie op de Floriade en de kunstmanifestatie in Gijsteren. Het koor wil dit jaar afsluiten met een gratis en mooi optreden. Tijdens de middag zal het koor verschillende kerstnummers zingen. Naast het optreden geeft Dizzy Dance een gastoptreden. In de pauze is er een loterij. De Feel Good middag begint om 2 uur 's middags op zondag 16 december. De zorgboerderijen uit de gemeente Venray zijn de afgelopen tijd in gesprek gegaan met de politieke partijen van Venray. Alle partijen zijn uitgenodigd en hebben een kijkje achter de schermen op hun boerderij gehad. Dit zijn zij gaan doen naar aanleiding van de WMO-ontwikkelingen in Nederland. Taken van de overheid worden overgeheveld naar de gemeente. Er is een hele grote verandering op komst in Nederland. De verschuiving, zoals dat netjes zeggen, van de AWBZ naar de WMO. Dus voor de dagbesteding voor ouderen, waar we nu hier staan bij zorgboerderij De Hofsteeg. Maar ook voor kinderen en mensen met een verstandelijke beperking. En wij vinden het heel belangrijk dat dat gewoon kan blijven bestaan in Venray. En wij als zorgboeren zijn een van de mooie plekken waar ze die dagbesteding kunnen gaan genieten, zeg maar. En dat willen we samen met de gemeente heel erg graag verder blijven ontwikkelen. Morgenavond gaat de PvdA nog als laatste partij in gesprek met de zorgboerderijen. Verschillende onderwerpen worden extra benadrukt tijdens de gesprekken. Een van de belangrijke thema's op dit moment is het vervoer. Hoe gaat een gemeente straks het vervoer regelen? We staan hier zoals gezegd op zorgboerderij De Hofsteeg. En hier hebben ze zelf al het vervoer opgepakt. En dan rijden ze zelf al met een busje naar de mensen toe om ze op te pikken. En dan brengen ze die naar de zorgboerderij. Want ja, een zorgboerderij ligt niet in het centrum, maar ligt ook niet vaak dicht bij het centrum. En je hebt een mogelijkheid met vervoer om het zelf aan te gaan bieden dan. De reacties van de politieke partijen waren tot dusver zeer positief. Ze hebben een beter beeld gekregen van wat een zorgboerderij inhoudt. Door de veranderingen in het beleid zijn ook de zorgboerderijen volop in ontwikkeling. Zij willen de boerderij dichter bij de bewoners uit de omgeving brengen. Zo heeft de LOR een ontmoetingstuin gerealiseerd en denkt de Haam in Veulen na over het organiseren van een eetpunt. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Zometeen nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht volop droog en er zijn brede opklaringen. Morgen is het wisselend bewolkt met wolkenvelden, maar ook opklaringen. Er kan een enkele bui vallen, maar het is waarschijnlijk meestal droog. De temperatuur loopt op tot 6 graden. Het voelt kouder aan door een stevige, matige wind. Ik wens u nog een hele fijne avond.